Nou, dan is het toch echt gedaan met Morera. Wij gaan er vandoor. Ja, het begint niet zo zonnig vandaag, maar het was een hele leuke tijd hier. Ja, we hebben gisteravond nog even een afscheidsborrel genomen en met twee Engelsen aan tafel gezeten, twee ouwetjes. Ja. Ian en Kevin. Hele aardige ouwetjes. Eentje kijkt een beetje boos op de foto, maar dat was hij absoluut niet hoor. Nee, maar was wel 90. 90 jaar. Ja. Ja, mooie verhalen. Nou, jullie gaan het zien. Tot later. Dat is zo'n 40, 50 kilometer ten noorden van Valencia. En ja, er staan overal campers. Maar daar is de officiële camperplaats. En daar zijn we ook heen gereden, want daar hebben we service gedaan. En zo ziet dat er van boven uit. Het doet een beetje denken aan Los Alcazares. Ook zo'n wijk die in aanbouw is, waar we allemaal ons eigen straatje hadden. Op zich zijn dat geen verkeerde plekken. Je ziet iets verderop, linksboven een beetje, de officiële camperplek. Ja, vandaag liep de lucht eigenlijk over in de zee, dus het was niet heel fraai. Maar je kan je voorstellen, als het zonnetje schijnt, blauwe zee, dan is het eigenlijk nog ineens een hele verkeerde plek. Nu even in de straten van Monclova Playa. Het is zo stil, er gebeurt helemaal niets, alleen maar woonblokken. Ja. Het is weg na weg, ja. Blok na blok. Ik denk dat hier de Spanjaarden een appartementje hebben voor in de zomer. Nou, dit is dus Monclova Playa met hele lange stranden en lange boulevard, maar helaas wel kiezelstranden, geen zandstranden. Zo. En honden. En honden. Wat jij ervan, Tip? Soms denk je wel eens ergens van, maar dat geldt niet voor deze plek hoor, van nou, het is hier wel makkelijk, lekker en je blijft lekker staan. En is het vertrekken juist veel lastiger omdat je weer wat nieuws gaat doen. Maar wij vinden juist dat dat nou de kracht van reizen is. Iedere keer weer doortrekken en als je het ergens naar je zin hebt, dan is dat een goed teken. Dan kom je er nog een keertje terug. Dus je gaat weer nieuwe plekken ontdekken. En dat trekt ons juist zo in het reizen. Ja, en dat gaan we nu doen. Dus vertrekken we uit Monclova. We gaan vertrekken. Mooie ezelsbrug. De aankomende beelden zijn niet van een hele goede kwaliteit. Want onze videostabilisatie stond per ongeluk niet aan op de camera. Maar we wilden jullie deze beelden niet onthouden. Want we hebben echt een schitterende pas gereden. De Puerto de Eslida. En ondanks dat hij maar 620 meter hoog is, is hij best pittig. Je rijdt soms langs hele steile afgronden. Zeker als passagier, ja, afhankelijk van de kant waar je naartoe rijdt natuurlijk. En de bochten zijn soms ook wel krap. En zeker met een lengte zoals die van ons. Maar het was wel een hele mooie route. Leuke dingetjes tegen, zoals deze Ermitorio de Saint Paul, gebouwd aan het eind van de 16e eeuw en gebouwd op een kruising van wegen. Wow.
Bij aankomst heb ik direct de drone omhoog gegooid. En dat was maar goed ook, want de volgende dag was er een zware wind voorspeld. En dat is ook echt uitgekomen. Dus bij deze nog een mooie plek vanuit de lucht tussen de bloesem. En eindelijk is weer blauwe lucht. Maar een storm. Ook weer eens wat anders. Er staat behoorlijk veel wind vandaag. Hoor je die bomen ruisen? Ja, na een hele dag gisteren binnen doorrijden over kolletjes en smalle weggetjes. Smalle weggen. Zijn we beland net weer achter de kust in Sant Jordi. We staan bij een park naturaal. Ja, op de parking tussen de bloesem. Ja, en vandaag hebben we storm. Ja. Niks te dronen. Gelukkig heb ik dat gisteren al gedaan hier. En het was zelfs windstoten boven de 120 km per uur. Hè? Ja. Zag ik. Ja, denk het ook. En koud. Dat wilde ik zeggen. Het is ook een koude wind nu. Terwijl het toch gisteren 29 graden was. We hebben storm. Kijk maar. En dan achter de muur. Ja, gaat het best wel. In Vinaros. 18 kilometer gereden vandaag. Zo, ja, dat zijn onze afstanden. De tip zit al in de zee. Tip, jij bent wel heel snel. Nou, zoals jullie zien is het weer echt enorm opgeklaard. Wij hebben het er lekker van genomen. We zijn de stad ingegaan om te beginnen naar de overdekte markt. Waar ze prachtige vis hebben liggen. Vers uit zee volgens mij hier. Maar niet alleen vis, vlees, groentes, noem het maar op. Heel leuk om te bezoeken. En wij zijn nog even de stad in geweest om een lekker tapasje te nemen en lekker te genieten van de zon. De volgende dag konden we zelfs de drone even omhoog gooien. De wind was weg. Zoals jullie zien is het echt wel een stadje, maar toch verrassend leuk, het centrum. Je ziet de boulevard hier. Vanaf de camperplaats tippel je er zo op. Je kan heerlijke tapasjes nemen. Wij hebben het er in ieder geval van genomen. Leuke stad om te bezoeken. En wij gaan lekker met het Fiatje de regio verkennen. En waar is hier? Oh ja, nog steeds in de Peninsula, maar dan bij de Burgt. Lekker hè? Ja, bijna op zee. Kijk hè joh. Blauw die zee. Ja. Turquoise eigenlijk. En dan nu nog wat beelden met de drone van Peninsula. Helaas niet van heel hoog, omdat de wind dat niet toeliet. We treffen het, we staan vandaag op de markt. Alleen wij verkopen niets. De rest is in opbouw. Dadelijk even lekker rustig kijken. Ik denk dat het daar erg goedkoop is, want daar is het druk. Ja.
Ik zat net te kijken, stel dat ik nou weg zou willen, dan is dat best lastig. Maar ja, we blijven lekker, joh. Het is lekker weer. Ja, dan nu nog eventjes de camperplaats in verband met de marktactiviteiten. Wel belangrijk is om te weten dat donderdags de markt er is. De plek waar je nu tegenaan kijkt, zeg maar, waar die zwarte marktraampjes staan, daar moet je vooral niet parkeren met je camper op donderdagochtend, want dan word je naar voren gezet, zoals je ziet. De plek waar wij staan, bij die boompjes, een beetje met die groene bloesem, daar gebeurt helemaal niets. En daar rechts van bij de flat ook niet en aan de achterzijde ook niet. Dus wees gewaarschuwd, iedere donderdagochtend word je vanaf die ene zijkant naar voren gezet. Binaros, ik weet nog steeds niet hoe je het zegt. Ik denk Binaros. En we schuiven weer een stukje op. Ja, richting Ebro. Ja, richting Ebro Delta. En Rick is heel blij, want hij mag zeker 50 kilometer rijden. Dat wordt steeds minder volgens mij. Het is weer heerlijk weer. We gaan er weer van genieten. Ja, we zijn inmiddels geland in de Ebro Delta. En ze noemen het hier ook wel een voetbalarena of stadion. Maar ik denk dat dat misschien iets te veel van het goede is om dit een voetbalarena te noemen. Maar goed, wij kunnen er prima staan. Ja, voor de echte plaatsnamen, dan moet je natuurlijk weer doodje zijn, hè? Nou, heb je dan niet verteld waar we zijn? Ja, daar ga ik mijn vingers niet aan branden. El Poble Nau del Delta. Ja, jij wilde dat ik dat ging zeggen. Ja. Grapjas. En, nou ja, u ziet, uitzicht over de Ebro Delta. Ja, nou, we gaan dadelijk even met het autootje de boel verkennen. Wat ook leuk is, we gaan morgen gaan we op bezoek bij een eeuwenoude olijfgaard. En daar zijn Nederlandse kennissen van ons, die zijn daar een camperplaats begonnen. En daar zijn we nog niet geweest. Misschien wel interessant voor de kijkers. Wie weet. Wie weet. En uiteraard heb ik hier ook nog even de drone omhoog gegooid. En weet je wat daar zo grappig is? In alle reviews over de Ebro Delta hoor je altijd dat er veel te veel wind staat. En wij komen hier en het is gewoon windstil. Ja, nu niet. Maar toen ik ging dronen wel. We zijn aangekomen bij het einde van de Ebro. En dat is de zee. Eentje helemaal is element hier. Heerlijk, hè? Is het toch wel druk geworden, aangezien dit een soort overloop camperplaats is, omdat je 's avonds niet bij de zee mag staan. Dus dan komt alles hier naartoe. Nou ja, alles, zoveel is het nou ook weer niet. Veel surfers. En wij gaan in ieder geval lekker ontbijten hier. Huh? Ja, de grap is, zelfs op een volle camperplaats kan je heel vrij staan door de manier waarop Rieke hem heeft geparkeerd. Nou, we vermaken ons
prima hier aan de Ebro Delta. Prachtige omgeving, veel stranden ook, lekker wandelen met Tip, leuke plaatsjes. Maar het is ook niet de enige reden dat we hier zijn. We gaan ook kennissen van ons bezoeken die neergestreken zijn vanuit Nederland en een camperplaats begonnen zijn tussen eeuwenoude olijfbomen. Heel leuk om te zien. We doen niet aan commerciële promotie. We hebben er geen baat bij dat we deze opnames gemaakt hebben bij hun. Maar we wilden het jullie niet onthouden. Het is echt voor natuurliefhebbers. Het is eigenlijk een beetje vrijstaan in de heuvels. Ze zijn super gasvrij. Gewoon leuk om te bezoeken. We laten jullie even in de volgende beelden kennis maken met Don en Andrea en hun camperplaats. Ja, we zijn onderweg naar Andrea en Don van de camperplaats in Lampola, of in ieder geval vlakbij Lampola. En het ligt heel landelijk, volgens mij ligt het heel mooi. Ja, het is de Finca Isabel. Zo is het. Nou jongens, nou, we zijn bij de Finca. We zijn bij Finca Isabel in Lampola. Don en Andrea die hebben hier een waanzinnig mooie camperplaats. We hebben het net even gezien, rondgeleid door de olijfgaard. Het is echt heel mooi. Wat zijn nou, 8 plekken? 7. In volledige rust. Met, nou, vertel zelf maar. Vertel zelf maar. Ja, tussen eeuwenoude olijfbomen. Ja. En met ja, heel veel rust en privacy. En allemaal... allemaal ver uit elkaar. Ja, grote plekken. Ja, grote plekken. Een aantal plekken met zicht op de Ebro. De Ebro Delta, het natuurgebied. Ja, dat kunnen we dadelijk wel even laten zien. Ja, Rick, lopen zo een rondje en dan filmen we het eventjes. Echt heel mooi. We zullen wel eventjes ook de codes, de Park for Nights en de camper. Noem het allemaal maar op. Zullen we er wel even onder zetten. Ja, superleuk! Yo! Superleuk. Top. Ja, het is prachtig uitzien. Prachtig. En daar in de verte zie je de Ebro liggen, de Ebro Delta. Prachtig uitzicht. Er volgen nu nog wat beelden van boven van de Finca Isabel. Nou, je ziet al de mooie oude olijfbomen. En in de verte dadelijk de Ebro Delta. En met de Middellandse Zee in de monding van de rivier de Ebro. En het is ook echt een prachtig achterland. Schitterende omgeving. Dat waren de beelden van Finca Isabel. Mochten jullie erheen gaan, doen ze in ieder geval de groeten van Do en Rick. Zouden we heel leuk vinden. Jullie krijgen nog even een schermafbeelding te zien van Camper Contact en Park for Night waar ze op staan. En mocht je erheen gaan, fijne vakantie. Wij gaan er weer vandoor. We gaan weer een nieuw avontuur beleven. Wordt ook wel weer een hele leuke. Maar goed, dat zien jullie volgende week. Voordat ik het vergeet, jullie krijgen eerst nog even de groeten van Do. En dan tot slot de route die hoort bij deze vlog. Tot volgende week!